Grote problemen blijven uit na gevreesde Brexit-deal. Het is dinsdag 25 mei. Dit is Zeeland Nu. Opluchting bij Zeeuwse vissers. Laagste ziekenhuiscijfers sinds oktober. En ringrijders moeten creatief zijn. Goedenavond. De Brexit pakt voor Zeeuwse vissers voorlopig minder dramatisch uit dan gedacht. Zo vallen onder meer de controles in Engelse wateren mee. En dat betekent dat er weer vertrouwen is. Ook bij de Tolse visser Job Schot, die zijn schip onlangs nog te koop had staan. De afgelopen tijd hebben we toestemming gekregen van de Engelse autoriteiten om toch te mogen vissen in de Engelse wateren. En daardoor is het niet meer noodzakelijk om mijn schip te verkopen en dan heb ik hem uit de verkoop gehaald. Het schip van Job Schot uit Tolen vaart de haven van Oostende binnen. Schot vaart namelijk onder Belgische vlag. En hij is positief gestemd. Dat was 6 maanden geleden nog wel een ander verhaal. Ik zie de bui wel een eindje hangen natuurlijk. Als echt daadwerkelijk die territoriale wateren dichtgaan, is voor ons eigenlijk het bestaansrecht een eind over. Regeren is vooruitzien, zei ze altijd. En vandaar eigenlijk heb ik gedacht van ja, ik ga eens kijken wat mijn schip op kan brengen als er eventueel een koper is. Maar dat is nu dus niet meer nodig. En daar is Job Schot heel erg blij mee. Ja, dat is voor ons echt een cadeautje. Dus positief naar de toekomst? Ja, ik denk het wel. Zeker wel. Voor de eerste zoveel jaar toch wel. En ja, we leven voor de rest ook... we weten ook niet wat het morgen zal worden, hè? Toch? We leven bij de dag. En ik denk dat het goed is om onze knopen te tellen en om onze zegeningen nu te tellen. Want ondanks de deal dat vissers gemiddeld 25% minder vis mogen vangen, hebben ze nu weer volop toegang tot de territoriale wateren van Engeland en kan er dus gevist worden. En er is meer goed nieuws. De controles in de Engelse wateren blijken mee te vallen. Eerder vreesden de vissers dat die controles enorm streng zouden zijn en ook veel tijd in beslag zouden nemen. Hoe dichter bij Engeland, hoe banger je werd natuurlijk. Want daar lagen ook gewoon 3, 4 Engelse controleschepen gewoon heen en weer te varen. Hè. Het waren behoorlijke controleschepen, grote. En het leek ons een beetje intimidatie. Afgelopen week zijn ze wel aan boord geweest. En ook mijn collega's, die hebben ook al verschillende malen, of de verschillende hebben daar een controle gehad. En dat is alleszins is dat meegevallen. En dat is goed nieuws voor zo'n 100 Zeeuwse huishoudens die afhankelijk zijn van de visserij. Schot en zijn bemanning hebben nu voor de komende 4 jaar een vergunning gekregen. Ook kan het Verenigd Koninkrijk in de tussentijd nog met nieuwe maatregelen komen. De gevolgen van de Brexit-deal vallen voor de Zeeuwse vissers dus al met al mee. Hetzelfde geldt ook voor de Zeeuwse vissers in Noorse wateren. Dat hele gebied ging begin dit jaar nog 3 maanden dicht. De Nooren dachten wat de Britten kunnen, dat kunnen wij ook. Inmiddels is het weer open. Wel met de kanttekening dat de Noorse regering een bepaald deel kan sluiten als ze vinden dat er te veel gevist wordt. Maar in ieder geval kunnen nu de netten weer uit. En dat betekent dat de zorgen van de Zeeuwse vissers voorlopig zijn verdwenen. Het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen is fors gedaald. Momenteel liggen er 17 patiënten in de 2 ziekenhuizen. Sinds oktober is dat aantal niet zo laag geweest. De piek van de 3e golf lijkt nu voorbij. Van die 17 liggen er 8 op de intensive care. Verschillende organisaties hebben de handen ineengeslagen om een oplossing te vinden voor de stikstofproblematiek. Samen maken ze een plan van aanpak om de uitstoot van stikstof te verminderen. Het gaat om natuurorganisaties, de Land- en Tuinbouworganisatie en de bedrijvensector zoals MKB en Bouwend Nederland. De voorzitter van de ZLTO Zeeland, Joris Baken, is enthousiast. Het lijkt altijd of je moet kiezen tussen de belangen van de boer of de natuur, maar dat kan prima samengaan, zegt hij. De Davidsterren met het woord COVID erin op 4 bunkers bij Koudekerke zijn door de gemeente Veren overgeschilderd met gele verf. Donderdag worden ze helemaal verwijderd. De politie ontdekte de bekladding gisterochtend en neemt de zaak hoog op. Maar het onderzoek heeft tot nu toe nog niets opgeleverd. Het traditionele Walcherse ringrijden op 3e Pinksterdag kon vandaag door corona niet doorgaan. Voor de Oostkapelse Ringrijdersvereniging geen reden om bij de pakken neer te zitten. Het alternatief? Op het terras zitten en rennend ringrijden. Je hebt toch een vrije dag genomen en denkt, nou ja, dan maken we er maar wat van. We hebben nog een ring opgehangen, een busje met aan een touwtje en we gaan straks gewoon lopend nog wat ringen proberen te steken. Gewoon voor de fun en voor de gezelligheid en we eten wat en
We drinken een biertje en een koffie en nou, zo komen we de dag wel door. En volgend jaar dan is deze straat weer gewoon gevuld met paarden. Ik mag het wel hopen. Zijn bijbaan werd zijn droombaan. Tom Kroowinkel uit Sint-Annaland verkocht op zijn 15e ijs met een kar op het strand. En nu, 10 jaar later, heeft hij van ijsverkopen zijn fulltime baan gemaakt. IJs is al jarenlang de passie van de 25-jarige Tom Kroowinkel. Sinds kort heeft hij zijn eigen ijssalon in Bruinisse. Op zich niets bijzonders, maar Tom voorspelde dit al 10 jaar geleden. Over een paar jaar wil ik wel uitbreiden eigenlijk naar andere dorpen met nog een paar ijskookkarren of een ijssalon beginnen hier zo op het dorp. Voordat het zover was, heeft de jonge ondernemer eerst nog gestudeerd voor banketbakker. Ijs maken is onderdeel van die opleiding en uiteindelijk besloot hij toch daarvoor te gaan. Hij leerde de fijne kneepjes van het vak en kan zich nu helemaal uitleven in alles wat ijs te bieden heeft. Omdat je eigenlijk eindeloos kan variëren, combineren, nieuwe smaken kan bedenken. Het is heel technologisch ook. Er zit heel veel scheikunde, wiskunde achter. Gelukkig is de ijsmaker goed in rekenen. Het is voor hem dan ook een uitdaging om van cijfertjes goede producten te maken. Want een lekker ijsje komt niet zomaar tot stand. Het is niet zomaar een beetje ingrediënten bij elkaar gooien, mengen en in een ijsmachine gooien. Want er is een hele technologie achter om een kwalitatief en lekker ijsje te kunnen produceren. Terwijl hij dit vroeger deed in de schuur van zijn ouders, heeft hij nu een ruime keuken waar dezelfde machines in staan. Ondanks dat hij ontzettend blij is met zijn ijssalon, heeft het ook een nadeel. Als ik aan het strand stond, werd ik altijd lekker bruin. Dus dat was wel lekker. Nu sta je dan voornamelijk in de winkel en in de keuken. Dus ja, dat mis je dan wel, dat relaxen aan het strand. Maar ik vind dit ook wel wat hebben, want ik kan constant met mijn vak bezig zijn. En zijn eerste fiets? Die blijft in de winkel staan en hij hoopt hem zo nu en dan toch weer te kunnen gebruiken. Gehandicaptenorganisatie Serenlo is begonnen met de bouw van het eerste nieuwe wooncomplex in Middelburg voor mensen met een verstandelijke beperking. De eerste paal is vanmiddag geslagen. Vanwege corona was er geen feestje, maar voor alle betrokkenen is het toch een bijzonder moment. Het is voor ons een hele grote mijlpaal dat het eindelijk gaat gebeuren. Dat we zo meteen gaan bouwen voor 64 mensen met een verstandelijke beperking die hier komen te wonen. Na dit wooncomplex worden er nog 5 gebouwd. De meer dan 100 kleinschalige woningen verdwijnen daardoor. En vrijwel alle cliënten moeten dus de komende jaren verhuizen. Oppassen geblazen bij het Veerse Meer. In de buurt van Kortgene is de Japanse kruiskwal weer gezien. En als je die aanraakt, houd je daar meestal een geprikkelde, jeukende rode huid aan over. Het zijn hele kleine kwalletjes van ongeveer 2 centimeter. En ze zitten vooral in en om zeewier. Nieuwe bloemen voor in de plantenbakken bij Café Bommel in Middelburg. Dit weekend zijn er plantjes gestolen. 2 dames kwamen 's nachts shoppen en laadden de potten in hun fietstassen. Zo bleek uit de beelden van beveiligingscamera's. Het café zette een woedend bericht op sociale media en er kwamen veel reacties op. Heel liefdevol naar ons, dat ze het niet snappen dat mensen zoiets simpels kunnen stelen. Er is zelfs een vaste gast geweest die heeft gisteren al plantjes komen brengen en vanochtend nog meer. Omdat hij het zo sneu vond dat de plantjes gestolen zijn. Maar het café hoopt alsnog op een wonder. Dat de plantjes terugkomen. Of dat er geld morgen bij de post zit, 10, 15 euro. Maar het liefst hebben we gewoon de plantjes weer terug. Mag dat anoniem? Dat mag zeker anoniem. Al staat het hier vannacht weer terug om 1:05. Ik zal de camerabeelden niet gaan bekijken. We zijn met z'n allen steeds minder gaan sporten door de coronacrisis. Uit onderzoek blijkt dat de helft van de Nederlanders minder is gaan bewegen. Reden voor het provinciaal sportorgaan Sport Zeeland om tot actie over te gaan. We hebben eigenlijk een oproep gedaan aan Zeeland, aan partijen, aan organisaties, verenigingen om iets nieuws te bedenken. En dat moeten initiatieven zijn die mensen in beweging brengen. Die zorgen dat er nieuwe activiteiten ontstaan. We mogen bijna straks weer open. Dat is ook waar we allemaal naar hunkeren. En we willen eigenlijk die partijen die gewoon nieuw initiatief oppakken in Zeeland, die willen belonen met een voucher van 500 euro. Met deze actie doet Sport Zeeland een beroep op de creatieve sportende Zeeuw met vernieuwende ideeën.
Allerlei beweeginitiatieven mogen dat zijn. Liefst geen bestaande activiteiten. Als je het D11-tal al traint en die heb je op je complex bezig gehouden, ja, dan is dat fantastisch, maar dan vinden we dat mooi en het hoort bij je taak. Wat we vooral zoeken is nieuwe activiteiten. Tennisvereniging De Badse Kreek uit Rilland is een club die zo'n nieuw idee al zelf heeft uitgevoerd. Je kan hier namelijk pickleball spelen. Pickleball is een sport, eigenlijk een heel laagdrempelige sport. En die combineert diverse racketsporten, zoals tennis, badminton, tafeltennis. En je speelt dat op ongeveer een kwartveld van de tennis. En zo hebben wij hier 4 banen aan kunnen leggen. Kijk, het pickleball komt vanuit het buitenland, vanuit Amerika. En dat was niet in Zeeland. Nou, dan heb je het over innovatie. Dus dat is heel mooi. Is ook heel laagdrempelig. Maar wat ik eigenlijk nog veel mooier vind aan deze club, die heeft gezegd, we gaan een heel ander contributiesysteem toepassen. Je kunt hier gewoon voor €25 kun je een heel jaar komen pickleballen. Dus dat betekent dat het uitnodigt voor nieuwe mensen, nieuwe doelgroepen die je bindt aan je vereniging. Pickleball wordt gespeeld met een racket dat iets groter is dan een tafeltennisbedje. En wat opvallend is, de bal zit vol met gaten. Deze nieuwe sport is al snel omarmd door de leden in Rilland. Wat je ziet als je het gaat spelen is dat je het eigenlijk binnen 10 minuten snap je wat voor spelletje het is. En dan ga je eigenlijk al heel snel samen met mensen dit aan. En dan is het al heel snel heel fanatiek. Terug naar Sport Zeeland. De actie wordt ondersteund door de provincie. Heb jij een goed idee om nog meer Zeeuwen aan het sporten en bewegen te krijgen? Doe mee en win €500 om jouw idee daadwerkelijk uit te voeren. Maar is €500 dan niet een beetje weinig als aanmoedigingsprijs? Het is een impulsbijdrage. Heel veel mogelijkheden liggen er ook al bij de lokale gemeenten en bij sportbonden. Het is juist om even dat extra impuls te geven. Soms zijn het initiatieven die eigenlijk helemaal niet zoveel kosten. Want soms als je op een complex mensen in beweging brengt en je hebt daar een paar rackets voor nodig, dan kost het niet eens zoveel. Ja, je kunt ook met heel veel geld gaan belonen, maar ik weet niet of dat verschil gaat maken. Om sportverenigingen te helpen opstarten na corona gaat er vanuit de overheid extra geld naar gemeentes en provincie om mensen weer van de bank te krijgen. Mensen hebben wel echt wel minder bewogen. En de gevolgen van dat minder bewegen, nou, die zien we misschien pas op de langere termijn. Maar we merken al dat mensen zich minder fit voelen. Ook door waarschijnlijk heel veel digitaal vergaderen. En we merken ook dat mensen mentale klachten krijgen door het heel veel thuis zitten. En niet naar buiten kunnen en je vrienden en je kennissen niet kunnen ontmoeten. Wat eigenlijk de kracht van sport is. Het was bewolkt vandaag, veel donkere luchten, maar het aantal buien viel vanmiddag mee. Het was wel fris, het werd niet warmer dan 12 tot 14 graden bij een vrij krachtige westenwind. Die wind neemt af en morgen zijn er meer opklaringen, maar het blijft wisselvallig. Vooral landinwaarts kans op buien, misschien zelfs met onweer. En het blijft koud. Pas vanaf het weekend gaan de temperaturen echt omhoog. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen en een hele fijne avond.